Leeuwen. Welkom jullie Leeuwen. Welkom bij de algemene horoscoop voor het teken Leeuw voor de maand mei 2013. En deze maand staat volledig in het teken van de twee eclipsen. Dus vorige maand hebben we een eclipse gehad van deze maand 2 en ook nog eens in november. Nu, de eclipsen vallen in het teken stier en in het teken boogschutter. Wat betekent dat voor de Leeuw? Gedurende de eerste 10 dagen van de maand is er een opbouw naar de zonne-eclips in stier. De zon en de maan vormen dan een conjunctie in jouw 10e huis. Dat is het huis van de carrière, het huis van jouw sociale status. Ook al heb je geen job, het is het huis waar dat het belangrijk is hoe andere mensen jou zien. Dus er kunnen veranderingen zich voordoen op het gebied van huis-werkrelatie, maar nieuwe situaties. Want een zonne-eclips is altijd iets nieuws, nieuwe zaadjes die geplant worden. Dus misschien een nieuwe job of een nieuwe koers die je gaat volgen omtrent deze zaken. Dan, naarmate de maand vordert, is het een opbouw naar de maaneclips, de 25e mei. En dat is interessant, want het is in jouw 5e huis, het plezantste huis van alle levensgebieden. En dat gaat over creativiteit, over romantiek, over zelfexpressie, over kinderen. En dat is een maaneclips, dus de maan bevindt zich dan in dat huis, in een oppositie met de zon in het 11e huis. Dus er is iets aan de hand, of er komt iets naar boven, omtrent vrienden en omtrent uw eigen ontspanning. Dus misschien komt er iets aan het licht dat je zegt van een vriend wordt iets meer dan een vriend. Dat kan. Voor anderen gaat het om culminatie of misschien een omtrent een creatief project. Iets dat tot bloei is gekomen en dat nu in de kijker staat. En dat is belangrijk voor de Leeuw, want de Leeuw wordt geassocieerd met het 5e huis. De Leeuw moet zichzelf kunnen uiten, op wat voor gebied ook. Dus een hele interessante maand voor iedereen, maar ook voor de Leeuwen, omtrent deze levensgebieden. Ik wens jullie het allerbeste, jullie Leeuwen, en ik zie jullie terug volgende maand. Ik wens jullie een veel meer in diepte interview, niet interview, maar een reading, dan is dat mogelijk. En ik ga een aantal linken onderaan de video plaatsen zodat jullie kunnen kijken. Bedankt voor het luisteren en tot volgende maand.